Zorg aanbieden waar een verpleeghuisbewoner gelukkig van wordt. Het lijkt te werken. Onze gedragsproblemen zijn met 50% afgenomen. Ook als we kijken van meldingen voor incidenten. Het is ook zeker gehalveerd, ik denk nog wel meer. En verder vandaag. Nieuw avontuur voor Antoine Tolhoek. En schilderde Jeroen Bos al over corona? Goedenavond. Probleemgedrag bij ouderen met dementie. Het komt veelvuldig voor. Bij WVO Zorg op Walcheren proberen ze dit terug te dringen door een andere aanpak, verschillend per bewoner. De kern daarvan is zorg aanbieden waarvan iemand gelukkig wordt, waardoor bewoners van verpleeghuizen beter in hun vel zitten. Wetenschappers onderzoeken het effect van de nieuwe methode, die Stepped Care heet, en de eerste resultaten zijn veelbelovend. Onze gedragsproblemen zijn met 50% afgenomen. Ook als we kijken van meldingen voor incidenten, waar we registreren ook altijd als er iets gebeurt in huis rondom een bewoner of een medewerker die daarbij betrokken is. Het is ook zeker gehalveerd, ik denk nog wel meer. Verpleeghuizen hebben de laatste jaren te maken met een complexere doelgroep. Het beeld van de demente, lieftallige dame met een handtasje is achterhaald. En wat we de laatste jaren vooral zien is dat mensen later bij ons komen wonen. Dus verder zijn hun dementie. Ook wel vaak gecombineerd met psychiatrie. We zien ook inderdaad de verschuiving van de GGZ naar ons. En daardoor zien we ook heel ander gedrag ontstaan. Dus je ziet inderdaad heel veel mensen met onrust, onbegrepen gedrag. Inderdaad ook agressie. Dat vraagt veel van het zorgpersoneel. Sinds 2 jaar werken ze hier nu anders. Wij maken eigenlijk gebruik van verschillende stappen. En de eerste 2 stappen zijn heel belangrijk. En die gaan over van wie ben ik en waar word ik gelukkig van. En dan moet je niet alleen denken aan activiteit, maar vooral op het gebied van welzijn. Dat kan al zo zijn van hoe begint iemand zijn dag. Hoe belangrijk is het zeg maar, als je iemand wakker maakt van op wat voor manier dat gebeurt. Hoe je iemand zijn ontbijt krijgt. Meer aansluiten bij de belevingswereld van de cliënten dus. Zo vindt bewoonster Judy Nieuweboer, hier links in beeld, het fijn om iets te bakken of te koken. Je kookt altijd veel, hè? Ja. Bakken, koken. En dus wordt daarop ingespeeld. Verzorgende Inge Overbeke merkt dat de nieuwe aanpak Judy goed doet. Ze is minder in zichzelf gekeerd. Ze is meer op de groep aanwezig, wat vrolijker. Ze was toch ook een beetje somber soms. En had ook wel last van wat wanen, belevingen. En die zijn nu minder op de voorgrond aanwezig. Meer individuele benadering. Kost dat niet veel meer menskracht en geld? Dus we hebben wel geïnvesteerd in een aantal coaches. Dat zijn een gedragscoach en een welzijnscoach. Maar uiteindelijk zien we ook dat het minder tijd kost van andere behandelaren. Omdat we niet meer ad hoc met elkaar aan de slag moeten. En we hebben ook een bepaalde structuur zeg maar, in een overlegssituatie waar alles en iedereen samenwerkt en bij elkaar komt. En dat vraagt gewoon veel minder tijd. Ook het medicijngebruik om onrust tegen te gaan is drastisch afgenomen. In oktober worden de officiële resultaten van het onderzoek bekend. In het Molenwaterpark in Middelburg is een gedenkplek gemaakt voor de coronapandemie. Mensen kunnen er steentjes neerleggen met een tekst of een bloemetje. Of je kunt er gewoon even staan mijmeren. De gedenkplek is er gekomen op initiatief van het Stadspastoraat van de Nieuwe Kerk in Middelburg. Het is gewoon iets belangrijks wat gebeurt in de maatschappij en daar willen we graag aandacht aan besteden. Het treft iedereen op allemaal verschillende manieren. Het is ook belangrijk om dat te benoemen en om daar een plek voor te geven zodat mensen zich kunnen uiten. Zowel het jonge boompje als de plek zelf moeten uitgroeien tot iets groots, hopen de initiatiefnemers. De Kuiperskerk in Sas van Gent krijgt een ton subsidie van het Rijk voor onderhoud. In de kerk zitten sinds 2 jaar winkels, horecazaken en werkplekken. In totaal komen de kosten uit op 2 ton, dus er moet ook nog een ton uit eigen zak komen. Hang- en sluitwerk buiten, dakgoten die een upgrade nodig hebben. De toren moet geïnspecteerd worden, maar ook de vloeren hier binnen die op sommige plaatsen waren die vloeren van een kwaliteit waar vroeger nooit over gelopen werd. Door de nieuwe invulling wordt er wel over gelopen en slijt die vloer, dus het moet een nieuwe vloer hebben. Om de kerk daarnaast te verduurzamen moeten gaskachels sneuvelen. Die verbruikt zo verschrikkelijk veel gas. Dus we hebben besloten om die kachel te ontmantelen en daar infraroodverwarming voor te gaan installeren. Bij een bedrijf in Terneuzen is na een lekkage van een gevaarlijke stof iemand onwel geraakt.
Het slachtoffer is door de brandweer uit het gebouw getakeld en met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Er was methaanzuur, ook wel mierenzuur genoemd, gelekt bij een bedrijf dat chemicaliën opslaat en distribueert. De lekkage bleef beperkt tot 1 ruimte. Na ventilatie was het gevaar geweken. Op grote hoogte werd vandaag de laatste hand gelegd aan het kunstwerk op de graansilo in Zierikzee. Met de 40 meter hoge waterpeilschaal wil kunstenares Dielke Parlevliet aandacht vragen voor de verandering van het klimaat. Want als al het ijs op de wereld zou smelten, zou het water tot bovenaan de graansilo staan. Bijna alle basisschoolleerlingen van Schouwen-Duiveland komen vrijdag naar de silo toe om samen een videoclip te maken. De clip wordt opgestuurd naar de klimaatconferentie die in november in Glasgow plaatsvindt. Een transfer voor Antoine Tolhoek. De wielrenner uit Ierseke vindt het na 5 jaar bij Jumbo-Visma tijd voor een nieuw avontuur. Tolhoek rijdt in het nieuwe wielerseizoen voor Trek Segafredo. Ik denk dat ze al jaren laten zien dat ze aanvallend rijden. Dat ze niet voor 1 klassementsman rijden, maar dat ze meerdere opties open houden. En mijn drijfveer om dit allemaal te doen natuurlijk, om die een mooie overwinning een keer binnen te halen. In 2019 won Tolhoek een etappe in de Ronde van Zwitserland. En bij zijn nieuwe ploeg wil hij dat succes graag overtreffen. Ja, gewoon een etappe in een grote ronde. Daar ga ik in ieder geval alles aan doen. En ik denk dat Trek het beste team daarvoor is om dat de komende 2 jaar te bewerkstelligen. Bij Jumbo-Visma reed Tolhoek vaak als knecht in het peloton en hij hoopt bij zijn nieuwe ploeg vaker voor eigen succes te gaan. Hij heeft getekend voor 2 jaar. Wat hebben de schilderijen van Jeroen Bos, van meer dan 500 jaar oud, en corona met elkaar gemeen? Nou, best veel. Als je er tenminste naar kijkt zoals immunoloog Ger Rijkers doet van de University College Roosevelt in Middelburg. Hij ziet parallellen op elk schilderij. Wat gebeurt er als een hoogleraar immunologie naar de schilderijen van Jeroen Bos kijkt? Die ziet heel andere zaken dan gebruikelijk. Hier zien we engelen in de hemel, die komen in opstand. Daarmee worden het per definitie duivels en de duivels vallen op de aarde. En het gaat me met name om deze duivel, want dat is het SARS-CoV-2-virus wat corona veroorzaakt. Het coronavirus bijvoorbeeld, hier op de staak van een duivel. Ik zie overal duivels en engelen. En duivels die mensen aanvallen zijn virussen en bacteriën die de mens ziekte kunnen bezorgen. Dus dat is natuurlijk mijn vooringenomenheid. U zag hier meteen een SARS-CoV-19-virus? Dat zag ik meteen, ja, dat zag ik meteen. En ook dit paneel krijgt een heel andere dimensie als je er met andere ogen naar kijkt. Ik heb dit kleine mannetje vergeleken met de vorige president van de Verenigde Staten. Geen beleid, maar wat in de wilde weg slaan. En de heilige Antonius, Sint Anthony, heb ik vergeleken met Anthony Fauci. Het wilde mannetje in contrast met de bedachtzame wetenschapper. Een schilderij dat wetenschappers bij de les houdt. Als je niet helemaal overtuigd bent dat wat je gaat doen ook echt goed is, dan moet je daar toch terughoudend in zijn. Ger Rijkers is er zo doorgegrepen dat hij een boek vol schreef over de parallellen tussen zijn vakgebied en de schilderijen van Jeroen Bos. Wat heeft het u opgeleverd? Nou, vooral dat ik goed ben gaan kijken. Observaties, heel belangrijk. Dat vertel ik ook tegen al mijn studenten die verder willen in medicijnen. Een goede dokter kan heel goed kijken. Heel goed kijken. Het levert verrassende inzichten op. Ja, opnieuw een echte zomerdag. Zonnig, amper bewolking, weinig wind. Het werd 25 tot ruim 27 graden. En morgen wordt het nog iets warmer. Donderdag volgt dan wat bewolking, kans op een bui. Vanaf vrijdag dalen de temperaturen echt en dan wordt het wisselvallig. En dat was hem Zeeland Nu van vandaag. Hou onze website of app in de gaten voor het laatste Zeeuwse nieuws. Of volg Omroep Zeeland via social media. Fijne avond.